Hallo allemaal, hoe gaat het met jullie? Oh, het is echt zo warm vandaag. Ik wil echt keihard aan het uitkijken naar dat het weer wat frisser wordt, dat het weer wat meer gaat beginnen regenen. Ik hou van de regen. En ja, de zon is niks voor mij, maar dat heb ik al eens verteld natuurlijk. Ja, ik ben dus nog altijd aan het wachten op dat drakenboek dat ik heb besteld. Dat met de titel Drakenkracht. Die is nog altijd onderweg met de post. En normaal zou die vorige week al aangekomen zijn. En nu is hem vandaag dus nog altijd niet aangekomen. De draken hebben blijkbaar vertraging. Dus ja, ik ben ook van nature een heel best wel ongeduldig. En als ik mijn zinnen op iets heb gezet, dan ga ik er volledig voor. En dan wil ik ook dat het zo snel mogelijk allemaal in orde komt. Dus dat is nu toch wel een uitdaging voor mij om op dat boek te wachten, dat het zo lang onderweg is. En ik kijk daar zo hard naar uit, omdat er zoveel interessante dingen in staan. Zo meditaties en oefeningen dat je kan doen om je met de drakenkracht te verbinden. En ja, ik wil gewoon nog veel meer bijleren over samenwerken met de drakenenergie. Dus ik ga wel heel erg blij zijn als dit boek eindelijk gaat aankomen. ja, en dan ook nog nieuws van de spinnengekten hier in huis. Vreselijk. Gisteravond kropte er hier een grote rond. Het is ook weer spinnentijd. Meestal in september is de spinnenmaand. Dus dat wordt voor mij weer even afzien. Daarnet was ik beneden gegaan en daar zat er dus een hele, echt een dikke grote zwarte op de kast. Gelukkig was het wel iemand anders die die spin heeft gedood, want ik heb daar toch nog wel angst voor. Iets wat ik ook heb meegekregen van mijn moeder, mijn kindertijd. Zij heeft me eigenlijk die spinnenangst aangeleerd. Wat dus eigenlijk niet echt goed is. En nu is het ook wel moeilijk om daarvan af te geraken, van die angst. Maar ja, dus het zal wel in orde komen, hoop ik. Ja, en ik wil het nog even hebben met jullie over hetgene waar ik precies mee bezig ben. Hoe ik dit eigenlijk meer noem. Je hebt heel erg veel mensen die nu met de New Age beweging bezig zijn. En velen zullen hetgene waar ik mee bezig ben ook wel zien als richting de New Age. Maar voor mij voelt het toch wel niet zo. Ik zie mezelf eerder als een Keltische persoon die ook wel een Indiaan invloed in zich heeft. En die ook wel zo, ja, mezelf meer als een goede heks of zo. Zo zou ik mezelf beter omschrijven. Ik verdiep me liever in alles wat met de natuur heeft te maken. En met het shamanisme bijvoorbeeld. Het shamanisme is ook echt volledig mijn ding. Ja, de Indianencultuur. Dus ik zie mezelf niet echt als lid van het New Age. Hoewel ik ook wel denk dat er wel veel mensen zijn die dat wel zullen verwarren met elkaar, zoals het shamanisme en het New Age. Die hebben wel veel gelijkenissen met elkaar, dus ik kan mij wel voorstellen dat veel mensen dit wel zullen verwarren onder elkaar. Maar ik zie mezelf toch wel echt eerder bij de shamianen richting en bij de Keltische richting, Indianen richting. Die invloed heb ik gewoon heel erg sterk in mij. Ik dacht van, ik maak nog even een video voor jullie om deze laatste nieuwtjes te vertellen. Als het boek eindelijk aankomt, zal ik daar ook nog een aparte video over maken. Het prachtige drakenboek. Maar alles komt wel op de juiste tijd naar mij toe. En ik geloof wel dat het allemaal in orde komt. Ik moet ook wel leren geduld hebben. Mijn geduld wordt ook vaak op de proef gesteld de laatste tijd. Ik word veel getest op vlak van geduld. Dus wie weet is dit ook wel weer een test voor te oefenen. Mezelf uit te dagen om meer geduld te hebben. Dus het komt wel goed. Ja, ik hoop dat het met jullie ook allemaal heel erg goed gaat. Ik hoop dat jullie meer van de zon kunnen genieten dan ik doe. Ik hoop dat jullie allemaal zomertypes zijn, dat jullie echt kunnen genieten van de warmte, iets wat ik zelf jammer genoeg niet kan.
En ja, ik hoop gewoon dat jullie ook een heel erg mooie tijd beleven. Ik wens jullie ook alle moois toe. En ja, heel erg veel liefs van mij.